Op de kerstmarkt van de Keg werd donderdagavond de nieuwe naam van de Veltupse basisschool bekendgemaakt. De nieuwe naam is Jenaplan Kindcentrum Talententuin. Talententuin staat eigenlijk voor alle talenten die we in onze school hebben. Dus kinderen, ouders, collega's, eigenlijk iedereen die betrokken is bij onze school heeft talenten. En ja, elk talent is even belangrijk. En of dat nou creatief is, of sociaal-emotioneel, of cognitief. Elk kind heeft een talent en die willen we heel graag in onze tuin laten groeien en bloeien. En tuin staat ook wel voor groen, voor duurzaam, voor plezier, voor spelen. Ja, dat zijn eigenlijk betekenissen die we vooral willen geven aan talententuin. En met name dan eigenlijk van niet de nadruk op alleen de cognitieve talenten, want daar denken we snel aan. Maar elk kind heeft een talent en die willen we graag bij ons op school laten groeien. Er waren ongeveer 80 inzendingen en na overleg met de kinderraad, de ouders, het nest en de collega's bleven er nog een paar opties over. Ja, we hadden Talentenbos, we hadden Talentencampus, zo hadden we een aantal namen waarvan we steeds allemaal dachten van ja, net niet. En tuin vinden we dan toch vriendelijker klinken, ook meer betekenis voor kinderen. Dus vandaar dat we uitgekomen zijn op Talententuin. En zijn nieuwe naam is voor iedereen natuurlijk even wennen. Wat vinden jullie van de nieuwe naam van de school? Ja, ik vind hem wel apart, maar goed nagedacht over de naam. Ja, ik vind het ook wel een mooie naam, dus ja. Mooier dan de oude? Ja, dat wel, ja. Ik vond het een beetje bijzonder, maar wel apart, zeg maar. Ja, is wel leuk. Ik had het niet verwacht. Ah, ik ook dus niet. Ja, heel leuk. Mooi verzonnen. Ja, zeker. Ja, ik vind het ook apart. Ik vond de Keg eigenlijk veel leuker. Ja, ik vind hem eigenlijk best wel lelijk. Ja, ik vind het op zich wel een leuke naam. Het is ook leuk, iets met talent, omdat iedereen wel veel talent heeft. Ja, ik snap niet zo goed het woordje tuin. En ik snap wel talenten, want iedereen heeft een apart talent dat iedereen zelf heeft. Ik vind het wel bij de school passen. En waarom dan? Omdat we laten hier ook onze talenten zien. Echt een leuke naam. Ja. En waarom dan? Waarom? Nou, alleen al de gedachten die erachter zit, die vind ik wel interessant, ja. Talententuin, hè? Alleen je kan het nog niet opzoeken op Google, dus ik moet nog wel even wennen. De talententuin. Ik denk dat die heel goed past bij wat ze hier doen. Ik denk dat ze heel veel talenten hebben en dat dat een perfecte naam is voor wat er aan de hand is hier. Je dochter heeft in ieder geval veel talent, want je bent mooi versierd. Ik heb het zelf nog niet gezien, maar ik ben heel benieuwd. Dus ik zie straks de foto's en dan laat ik me verrassen. Na de onthulling van de nieuwe naam kon de kerstmarkt van start gaan. Nou, wij verkopen lantaarns, sneeuwpoppen, pompons, zelfgemaakte rendieren en nog iets voor in de kerstboom. Kransje voor in de kerstboom. Kransje. Ik heb heel veel gemaakt. Ja, ik heb 2 kerstkaarten gemaakt, een hertje voor in de boom en nog een pomponnetje. Onder andere sneeuwvlokken, lantaarns, sneeuwpopjes en kersthoedjes. Wij verkopen gevouwen vogeltjes en kerstballen. Er werd uiteindelijk €1888 opgehaald. Een deel voor het goede doel de voedselbank en voor nieuwe shirts voor de talententuin.